Hoe zou het op dit moment zijn in de horeca? We weten, er zijn geen cafés open, geen restaurants. Dat zal ook nog wel een tijdje duren. Er wordt gezegd begin mei, maar enfin, er wordt ook door andere stemmen gezegd dat is veel te vroeg. En wij willen eens polshoogte nemen bij iemand die daar meer over weet, die, ja, die gewoon midden in die horeca zit. En als ik het goed heb, dan hangt die juffrouw nu aan onze telefoon. Dag Katja. Goedenavond, mannen. Hallo. Goedenavond. Hoe is het met u? Ja, ça va. Maar ja, in de horeca is het maar stilletjes, hè, inderdaad, zoals jullie het al aangaven. Hè. Ja. Maar dat klopt dat jij te maken hebt met de horeca. Wat heb jij te maken met de horeca? Wel, ik werk zelf voor een brouwerij, voor brouwerij Het Anker. Je kent van de Gouden Carolusbieren. Oh, heerlijk. Ah, goed, hè. Ja, ja, heerlijk. Voor ons mogen we drie uitschenken. Dat is goed, dat is goed. We zullen ze sturen. En ja, wij zijn natuurlijk indirect ook wel getroffen, hè, door de stilte in de horeca. Want ja, als er geen bier getapt wordt, dan voel je dat als brouwerij. Mm-hmm. Maar we hebben zelf ook een horecazaak en zo. Dus we merken echt wel aan de lijve wat het wil zeggen om stil te zitten. En heel veel collega's zitten gewoon al heel lang thuis. Mm. En ja, de frustratie die groeit natuurlijk wel. Hè. Ja. En daarom zijn we met een actie begonnen, een steunactie, voor die mensen allemaal een hart onder de riem te steken. Ja, en dat is heel fijn. Daarom had je ons ook een berichtje gestuurd. En we gaan het zo doen bij de geallieerden. Jij krijgt 1 minuut de tijd, een soort van reclameblok bij de geallieerden, om die actie kenbaar te maken. Wat denkt de Katja? Ik ga er helemaal voor gaan. Yes. Okay. Uw zo kennen we je. Gaat nu in. Goed. Ja, ga maar. De horeca steunactie is 2000 hart 100. En dat kan iedereen die een centje te veel heeft of een pintje mist, een kleine donatie doen. En daarvoor krijg je rewards in de plaats. Dus het is, waarvoor je iets geeft, krijg je ook iets terug. En daarmee steek je de hele Mechelse horeca een hart onder de riem. Want de pot uiteindelijk wordt verzameld, die verzameld wordt verdeeld onder alle deelnemende horecazaken in het Mechelse. En we hopen dat we zo'n positief signaal geven en dat we misschien ook andere steden een beetje infecteren met dat virus, om gewoon ook te zeggen, mannen, je staat er niet alleen voor. En dat is wel fijn. Dus iemand die een centje te veel heeft, gewoon doneren 2000hart100.be. Maar zelfs al heb je geen centje te veel, gewoon delen op je sociale media, want ook een berichtje sturen, ik denk dat dat ook al heel fijn is voor al die collega's die thuis zitten en de muren oplopen. Want dat zijn bezige bijtjes, hè, die mensen van de horeca, die zitten niet graag stil. Nee, dat klopt. Dus voilà. Hey, fantastisch, Katja. Voilà. Hey, Katja, heb je zo'n bedrag in gedachten dat je graag zou willen halen? Ja, we hebben een target gezet. 2000 of 2800 is de postcode van Mechelen. Dus we hebben €280.000 als target gezet. We hebben nog een hele lange weg te gaan. We vragen het ook niet alleen aan particulieren, maar ook aan bedrijven. Mm-hmm. En we zijn dik 2 weken verder en we hebben toch al €46.000. Dus dat is nog heel ver naar die 280. Ja. Maar ja, 46, dat is ook geen kattenpies. Dus zijn we ook al wel content mee. Dus, fantastisch. Voilà. Oké, super. Wij gaan ook doneren in de vorm van een plaatje. Wat denkt de Katja? Dat is heel leuk. Dat vinden we allemaal fantastisch. Okay. Hey, Katja, dikke merci voor een fantastisch initiatief. De groeten daar in Mechelen. En ga voor die €280.000. Hè.